In deze flat op het Jereveen van een maat van hem, mooi Harm Visser, dit weekend verbleven. Mooi, dichtbij Tialf, van toch wel een speciale wedstrijd. Ik ga er wel zin in, ja. Is dit een extra speciale wedstrijd omdat het op het Jereveen is? Ja, zeker wel, want er ben heel veel vrienden, familie binnen en Jereveen is altijd wat extra's. Aast meer hoe die wedstrijd, eerst nog even wat oren onderwerpen onderstippen. Ja. Visser is correct 23 jaar, maar is momenteel een van de beste marathonrijders. Verleden jaar won hij het eindklassement en in de eerste wedstrijd van dit seizoen won hij in Grace. Maar dat net alleen nog. Hij won van misschien wel de twee beste sprinters van de wereld, Bart Holwerf en Bart Swings. Ja, dat is natuurlijk het allermooiste. Ik vond het, als je wist als ze op een podium bij staan en hun staan op 2 en 2, dan jouwt dat wel extra flair om die overwinningen. Also, ik vond het wel echt heel speciaal, ja. Ik ben er wel heel blij mee. Ja, hoe kan dat dan dat het zo speciaal wie? Ik ben er al een keer terug in opleiding, meerdere malen zelfs. Dan kunnen wij ook voor de stapmaatje naar de Masterstad. Op het World Cup kwalificatietoernooi won hij, Wer van Holwerf. Toch mooi hij net naar de eerste 2 World Cups in Azië. Nou, ik ga eigenlijk zo op het begin van het eerst een beetje een kapitale fout maken. Ik ga de World Cup limiet net rijden. Die moest ik in Deventer rijden. Ik hier al wat harder rijden dan het limiet in Jereveen, maar dat was geen officieel ISU-wedstrijd. Dus daar heb ik mijn eigen koers wel een beetje mee te niet in. Want ik hier het WCKT met een Maastad wonnen, dat was hartstikke mooi. Nou is het wel zo dat de eerste Maastad internationaal 4 fort binnen. Dus op zich is het net ontzettend erg om die net te rijden. Nou, en het doel is nog wel om het NK tussen Christen en Nij om daar heugen eigen te gooien. Maar plaatsen voor bijgelijks een WK dit jaar of in de toekomst voor de Olympische Spelen is zeker nog een doel. Daarbij is hij afhankelijk van bondscoach Rintje Ritsma. Maar die liet nou niet van hem jaren. Nee, hij had geen contact met mij zo. Nee. Oh. Ik had wel hoop, maar hij had het niet. Nee. Wie stel ik wat van? Ja, vind ik er wat van wist. Ik hier nog de limiet aan het rijden, dus het ben ik wel een beetje mijn eigen schuld. Mm-hmm. Maar ik hier het raar voel dat er contact hier zocht. Maar ik hier natuurlijk zelf dwang kennen, dus. Om die te plaatsen voor een massastart, zeker voor de Olympische Spelen, helpt het wel dat je plaatsen voor een individuele afstand. Voor bijgelijks de 10 of 5 kilometer. Nou, ik ga vorige week een grap komen maken en ik mij snel dit keer wel nog een keer. Ik ken het niet zo goed. Ik zoek het wel groot, maar ik ben er gewoon niet zo goed in. Maar is het een grapje of is het serieus? Nee, dat is serieus. Ja, wist, ik reed in september 6:20 op een 5 kilometer. Dat is wie voor mij al een overwinning op zich. Ik ken misschien nog wel iets harder, maar dan ben ik nog steeds 10 seconden langzaam. Hoe kan dat voor dan? plaatsing World Cup. Ja. Wist, ik denk dat hetgene wat ik heel goed ken is achter iemand rijden. Daar ben ik heel goed in. In het zagrijden van degene voor die. Ik snap het speeltje, denk ik wel redelijk. En ik ga gewoon een snel eindscore. Dit nummer 44 is toevallig het nummer werd hij ook maar riet. 44, Zijn ploegleider speelde daar een belangrijke rol bij. Dat is een heel speciaal nummer, zeker van mij. En Harm die heeft het nou oerkriegen. Ik heb vroeger een zielboordje gehad, waar ik de Snitswieker mee won. En die hier al nummer 44, een flits. En uiteindelijk toen ik aanrieder was, landelijke aanrieder, toen kreeg ik de envelop van de KNSB binnen. Dat is 26 jaar denk ik, 24 jaar. En daar stond nummer 44 op. En daar heb ik altijd maar rijden. En dat heeft mij in ieder geval een soort geluk gebracht. Ja. En best ophouden? En daar ben ik me ophouden. Ja. Op mijn 40ste mei, nummer 44. En toen Willem Hut eigenlijk een nummer aan het zieken weer. Toen heb ik hem even bellen, hij stond een nummer voor Harm. Hij zei, nou, het lijkt me wel leuk om het nummer van die naar Harm te doen. Ik zei, nou, dat zou ik heel leuk vinden. Dus ja, voor mij en ik denk voor Harm, ik wil een beetje dan. Nou, het is wel een speciaal iets, ja. Dan oer naar de wedstrijd. De derde marathonwedstrijd van dit seizoen. Scenario, dat nota. Dus, die boegen en barsten aan alle kanten, dat is eerst wel. Iemand solo fut en man of 15 denk ik nog erbij. 18 loop, ja. Of 18.
is hij totaal een jongetje man, maar het weer haren en snaren. Ik denk, ik wil het nog zien. Er zitten nog een paar sprinters bij, maar voorlopig zit Jorre erbij, Harm erbij. Op zich hebben we het wel goede man over die zit. Dit is wie perfecte scenario, hè? Ja, het is niet perfect, het is een heel zware koers, dus Zo. ja. Zal ik hier even volgen meer. Maar dat is dus ik. Ja, mooi man. Echt super blij mee. Wat lekker. Ja, mooi kennen het hè. Ja, dit viel denk ik als die winning of net? Ja, zeker. Het verwerken. En, ja, het is een zaak om gewoon met de ploeg hier te winnen. En ja, Harm is natuurlijk een grootste doen. Dus ja, het is mooi dat je hem voor hem ja, het balkoor kan houden en dat hij het ook hier ook maakt. Ja. En je weet altijd in het veen, op een gegeven moment wordt het 6-4. Droege lucht, zwier wordt het al wel, ondanks dat het een snelle baan is. Maar ja, de chance dan dat het ploft. En op dat stuit dan hoop je dat je nog een man in de voorhoede hebben. Nou ja, en uiteindelijk hebben Jorrit en Harm al het inzet van de jongens hij ze geweldig aanmaken. Jorrit een hele beste wedstrijd, maar Stoltenborg heeft geweldig gereden. Ja, en dat Harm dan de laatste 100 meter nog echt zo'n acceleratie heeft. We weten dat hij het kan, maar het moet altijd nog maar even. Eigenlijk alle credits door Jorrit. Ik bedoel, zonder Jorrit die het echt net lukt. En ik vind het hartstikke mooi om zo te kennen meisje. Mag ik dan van jou nog even een kille analyse van deze wedstrijd? Ja, het was gewoon een hele leuke koers en Chris die pakte aan het begin van de wedstrijd een ronde dat die ja, hier hartstikke goed in. Die merkte dat we loskwamen van het peloton, dus we dachten we moeten neutraal loeken. Nou, daar hebben we de jongens voor opofferen, maar uiteindelijk lukt het. Ja, en in de finale, ja, ik hier met Jordan een beetje besprutsen, kerst nog net. We zijn beide van we zijn goed en het kwam zo uit dat Jordan hem fantastisch controleerde. En nou ja, op 2 ronden koek hem nog een beetje laten gaan. Ik dacht, ja, waar weet. Nou, Sjoerd die komt voor me en die loopt een perfecte sprint doen. En ja, ik ken hem ook wijzen, dat is echt fantastisch. Ja, we hadden van tevoren alleen maar die horen wat die mooiste overwinning weer, wat die mooie overwinningen al die